E gewichtsconsulent está uma profissão relativamente nova da nossa comunidade. Estão com a agrado a decidir de unir e fundar uma fundação chamada Saúde para a Vida, com o propósito para guiar nossa comunidade para viver uma vida mais saudável. Nota um secreto com nossa comunidade, um porcentagem alto que sofre de malestar crônico. A maioria está relatada no sobrepeso. 5 jaar geleden kwam ik dus op een tripje naar Aruba. En in principe hetzelfde beeld wat mij opviel in Suriname en in Curaçao, waar ik vrij frequent aanwezig ben, viel mij op dat overgewicht en obesitas een hele grote uitdaging is. En het heeft me een beetje aan het nadenken gezet, omdat onze maatschappijen, die zijn zo enorm klein, dat eigenlijk de hele basis, de hele foundation waarop onze maatschappij gebaseerd is de gezondheid en het welzijn van onze populatie. Met een bevolkingsaantal van tussen de 150 en de 200.000 kunt u zich voorstellen dat we het ons niet kunnen permitteren om meer dan de helft van onze bevolking ziek te hebben. Anders kijken we over 10 tot 20 jaar tegen een heel groot economisch probleem aan, waarbij we kader moeten gaan importeren, waarbij we labor gaan moeten importeren, omdat onze eigen mensen ziek zijn. Mesora começa sonha a possibilidade de trazer conhecimento para Israel, a tomar contato com o Zonneveld Academie para iniciar com um programa acadêmico de gewichtsconsulent. We zijn nu 5 jaar verder en ik denk dat we met heel veel trots terug mogen kijken. We zijn er bij lange nog niet, maar we hebben wel een zaadje geplant en de eerste stap in de goede richting gezet om in elk geval die voorlichting en die educatie terug te brengen naar de basis. Want dat is waar het allemaal mee begint. Teruggaan naar de basis van wat is gezond en wat heeft je lichaam nodig. Dat betekent niet dat je een keertje niet kan genieten van een lekkere cheesecake of hier die lekkere pasteetje. Dat moet kunnen. Maar het moment dat het iets wordt van elke dag, dan is het moment dat we ons zorgen moeten beginnen te maken. En u heeft een pracht van een eiland met prachtige mensen. We willen niet dat deze bevolking ziek wordt. We willen niet dat deze bevolking ten onder gaat. U heeft een mooie industrie die in ontwikkeling is, die elke Arubaan, jong en oud, nodig heeft om invulling te geven aan dit mooie eiland. We kunnen ons niet permitteren om de mensen ziek te laten worden. Dus we hopen, en ik roep de maatschappij op en ik encourage de maatschappij om gebruik te maken van de kennis van deze gewichtsconsulenten. Dit is pas groep 2. De um grupo recém-graduado e conjuntamente que promete grupo a decidir de unir força e de um bloco introduzir na mês bouw de Fundação de Saúde para a Vida. Het doel van Stichting Salut Pabida is daarom ook om een aanzienlijke bijdrage te leveren aan de public health op Aruba door het bevorderen van een gezondere levensstijl, door middel van coaching, voedingseducatie en bewegingseducatie. Een aspect dat niet losgezien kan worden van elkaar. Eten en bewegen. Dat is eigenlijk het hele eieren eten. Onde reto na segura consistência de levar uma vida saudável e a perseverança para cumprir. Te hasta de saki na lo assistivo. Empower people to put ingredients on their plates that are either to lose weight for aesthetic reason or for medical reason, and also with the foods that are specifically for specific health concerns, such as diabetes, cholesterol, high blood pressure. So we want to empower people to be a restaurant where they can already know there are foods specifically made with this in mind. It's difficult to go in restaurant if you want to keep the diet, or if your doctor told you, please eat with a low sodium diet, because you have to specify the waiter what you want, and then you have to make sure the kitchen follow the direction. Here, we do it for you. It's one of the important part of what we would like to do for the community. A intenção é para criar uma comunidade cibernética também, que a minha cultura é membro de saúde para a vida, por intercambiar informação, experiência e receita, foi importante. Também introduzir carneta de membresia, o desconto atrativo. E para mais informação, por tomar contato com saskiabundle@hotmail.com ou número de telefone 592 2792.